Hi, ik ben Tom Nassing, Beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne en over de Verenigde Staten. In Oekraïne is nu een gedeeltelijke wapenstilstand van toepassing. De partijen hebben beide beloofd, vastgelegd, dat ze elkaars energieinfrastructuur niet zullen aanvallen. Nou, gisteren kwam er dus wel een aanval van de Russen op de infrastructuur, de energieinfrastructuur van Oekraïne. En ik denk binnen een minuut nadat het bevestigd was, deed Oekraïne een aanval op de energieinfrastructuur van Rusland. Dat was dus ongeveer de wapenstilstand. Beide partijen willen dit niet. Beide partijen willen Oekraïne. En ja, zolang die wil er is en beide partijen het idee hebben van ja, maar ik wil het wel hebben, gaat er dus niks gebeuren. Natuurlijk kan je praten, hartstikke goed om te praten, maar het heeft geen zin. Ga niet de hoop hebben dat door dit praten wat er nu gaande is, dat er een vrede komt. Dat gaat niet gebeuren. Beide partijen willen dit niet. Dit is net zoals Israël en de Palestijnen. Beide partijen willen geen vrede. En dat is in Oekraïne ook zo. Oekraïne wil heel het land terug. Rusland wil heel het land hebben. En zolang ze er niet uit zijn van wie is er nu degene die het sterkste is, zal dit zo blijven. En er zal echt één partij moeten buigen. En zodra die inderdaad buigt, dan is het over. Dan kan je aan toe naar een status quo waarvan je zegt, oké, en zo blijft het. Ja, en dan komt er een herbewapening en dan is het weer zoals we de afgelopen 80 jaar hebben gehad. De afschrikking. Is het waard om een poging te doen? Ja, en dat leek het ook niet in 2022, maar Rusland deed het toch. En ook in 2014 overigens, want het is niet nieuw, hè, die wens van Rusland om Oekraïne te hebben. Maar ja, ik heb dus geen enkel vertrouwen in die gesprekken die nu plaatsvinden. Het is alleen maar een beetje uitstel en elkaar tergen. En ja, goed. Het gaat geen verbetering geven. Ondertussen, en helaas is dat nog niet zichtbaar op de Deep State Map, is Oekraïne Rusland wederom binnengevallen een paar dagen geleden. Bij Belgorod, net onder Koersk, daar zijn ze de grens overgestoken en hebben een dorpje ingenomen en wat grondgebied. Het is niet zo dat ze daarmee Rusland willen veroveren, maar het is wel zo dat ze het initiatief willen houden. Ze blijven de Russen dus overal heen sturen. En Oekraïne is degene die dit nu stuurt. En dat is een positief gegeven. En je ziet nu in Oekraïne, Oost-Oekraïne, dat op bepaalde plekken Oekraïne ook het initiatief terug heeft genomen. Er zijn andere plekken, met name in het zuiden, waar Rusland nu nog steeds wel wat terreinwinst boekt. Maar je ziet nu toch dat Oekraïne op bepaalde plekken het initiatief terugneemt. Het is allemaal kleinschalig. Ik verwacht ook geen enorm offensief zoals we dat eerder hebben gezien in 2022, 2023. Maar de plaagstootjes blijven. En het kost met name de Russen gigantisch veel materieel. En je ziet ook dat per dag gewoon tientallen artilleriestukken verloren gaan aan Russische kant. En wat we ook zien is dat de hoeveelheid particuliere auto's of vervoermiddelen, dat die enorm toenemen, het verlies daarvan. En dat heeft alles te maken met het feit dat de Russen geen militaire voertuigen meer hebben in die mate. Ze moeten steeds meer particuliere voertuigen gebruiken ter vervanging van wat ze al niet meer hebben aan militair materieel. Dus het gaat gewoon niet goed met het Russische leger. Dat is het leger wat aan het aanvallen is. Die hebben de inval gedaan. En dit gaat gewoon niet goed. En ja, dat ziet Oekraïne ook. En vandaar dat Oekraïne ook geen trek heeft om het maar zo op te geven. Want de hoop is er nog steeds, ook bij Oekraïne, dat Rusland het op een gegeven moment, net zoals toen in Afghanistan, gaat opgeven. Ook Amerika heeft het opgegeven in Afghanistan en in Vietnam. Dus het kan wel, maar je moet dan wel volhouden. En je moet dan bereid zijn om door te vechten. En ik denk dat Oekraïne bereid is om door te vechten tot het moment er is dat Rusland het opgeeft. Maar ja, dat kan even duren. Dan even naar de Verenigde Staten. Daar hebben de Canadese autoriteiten
hun mensen aangegeven dat ze beter niet naar de Verenigde Staten reizen. Dan denk je, ja, wat is dat? Is dat een escalatie van die handelsoorlog? Ja, in wezen is dat het wel, maar het komt door de Verenigde Staten. Want wat is er aan de hand? De grensbewaking daar heeft de opdracht gekregen een x-aantal mensen op te moeten pakken. Een quota. En wat er dus nu gebeurt is dat er gewoon Canadezen worden uitgepikt. Ja, jij wordt nu opgepakt. En er is dus een horrorverhaal van één vrouw die 12 dagen gevangen heeft gezeten aan de grens. En ze heeft geen idee waarom. En ja, er is ook niks te haar te lasten gelegd. Ze heeft gewoon 12 dagen vastgezeten. Nou, dat is een prachtige manier om mensen te zeggen van ja, kom maar niet naar de Verenigde Staten. En ja, als je toch zo eigenwijs bent, als jij denkt van oh, mij overkomt dat niet. Ik ga lekker wel van de zomer naar de Verenigde Staten daar vakantie vieren. En je komt in de gevangenis. Ja, dan kan ik alleen maar zeggen, jammer joh, je had dit kunnen weten. En dan is het je eigen schuld. Het is niet verstandig om naar de Verenigde Staten te gaan. Ze zijn daar gewoon gek geworden. Dat is die gekte van Trump, die slaat over. Die dementie van hem, die is besmettelijk. En die slaat over naar heel dus het staatsapparaat, zullen we maar zeggen. Want ze buigen in alle vormen voor Trump. En als die zegt, je moet zoveel mensen oppakken, dan gaan ze dat doen. Welke reden er ook maar voor gevonden moet worden. En het is diep triest, maar de Verenigde Staten glijdt af naar een bananenrepubliek. En dat afglijden gaat akelig snel. Het is als een bananenschil, zo snel gaat het. Hey, daar wil ik het bij laten wat mij betreft. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!